Goeiedag. Goeiedag. Mag wij een bijsje? Maar jou weer. Mooi. Maar je komt gelijk op het verkeerde moment. Ik heb mijn eigen bril net op. Ik heb je werkbril op. Je bent gelijk gelet. Wat zijn je nou? Je hebt me gelijk gelet, want ik ga rauw. Je hebt er al al. Ja. Nou ja, we wilden ik net helpen, hè? Nou wordt weer wel nodig. Het is een heel werk hoor. Ja. Ja. Maar wat wie er maar de bril? Ja, nee, ik ga mijn oorbril op je. En dat is de modernste net. Zo kennen ze me net. En dan zie je dat Jan van der Veens is er dan. Dit ben Line op je hem, of net? Ja. Ja, ze moeten er elke jaar houden. En ja, maar het is heel werk. Hè. Ik ben van de morgen, god, om jou het zien begon denk ik. En dit er nou al. Hier had nog het hoesje staan. Burger Hoeske, ja, daarbij en daar had ik Björke. En nou, dan moest het hoesje, ja, moest wat nijs zinnen. En toen over de sleet kwam. Wacht even, je hebt daar borken? Ja, op die björkerij. Ja, ik weer daar boer en hier stond Burger Hoeske en dat weer van huis. He, dat jij bij de björkerij, van die Beppe West vroeger. En nou ja, daar woog ik net in waaien bij Malits. En toen mij eraf kwam, kreeg je het lang. En nu is het hele eigenaardige. Dit hier, wat hier staat, is officieel hier de grens van Hemmerik en dat is Lippenhuizen. En dus het huis ging van Lippenhuizen naar de Hemmerik. En ik dacht bij de gemeente dat zou wel een probleem worden. En dat we helemaal geen probleem hadden, maar denkbeeldige lijn zei de man. En toen stond het boord, dat stond je voor. En toen had ik het zelf, had ik Lippenhuizen gretig maken tot het boord daarin te zetten. Echt weer? Ja, dat is echt weer. En we bellen de gemeente en toen zijn we dat boord eigenlijk bij. Nou ja, want ze zal straten. Maar de gemeente zei, dat hebben we net een tv, we komen morgen week wel eens. Ja, maar die straten zien en dat bewaast niet meer, dat het boord eruit vanzelf. Die kant is Hemmerik en die kant is Lippenhuizen. Binnenwij en dat, nee, boordstreek en binnenwij. En waar stier dat boord nog vroeger? Hier precies. Hier stond, waar die sleet hoor. Dat weer de grens. Dus het boord stier hier Ja. en nu stiert het er. Ja. En dat had ik zelf verhoord. Toen kwam een paar dagen later kwam een man van de gemeente, of een busje van de gemeente, en die stond heel lang net boer de Sjenne, die ik nou weer voortreden. Dus daar zat boer de stempel. Wat een mooi verhaal. Ja. Nou, dat is eigenlijk waar, dat is helemaal onofficieel. Het is lekker, ja. Ja, mooi hè.